Hoi allemaal! Vandaag heb ik een tutorial voor jullie die perfect is voor de lente of de zomer, omdat er heel veel vrolijke kleuren gebruikt worden. Maar uiteraard kun je natuurlijk ook de kleuren gebruiken die je zelf mooi vindt. Ik begin met een witte basis en als de basis heel goed droog is, kan ik de striping tape aanbrengen op mijn nagels. Ik ga de volgende vier kleuren gebruiken en daarna ga ik de verschillende vakjes inkleuren. Ik gebruik twee dunne laagjes. Als je klaar bent, kun je de striping tape verwijderen terwijl de nagellak nog nat is. Uiteraard maak ik de randjes netjes met mijn HEMA eyeliner kwast en een beetje nagellak remover. En ik breng een topcoat aan. Dit is het eindresultaat. Laat mij weten welke video je nog graag wilt zien en vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. Als je wilt kun je me ook volgen op social media. Bedankt voor het kijken!